De huwelijksgave. Lang geleden leefden er in het vorstendom Rajasthan een arme vrouw en haar zoon. Zijn naam was Anwar. Het was een ijverige, sterke jongen. Ze waren echt heel erg arm. En toen de jongen een jaar of 16 was, begon hij zich echt af te vragen of ze wel ooit uit die armoede zouden kunnen komen. Dag in dag uit werken moeder en ik. Van 's morgens vroeg tot 's avonds laat. En nog hebben we als niks te eten. Als we met z'n drieën zouden zijn, zou in elk geval het werk een stuk lichter zijn. Goh, dat ik daar niet eerder op gekomen ben. Moeder! Ja, mijn zoon, wat is er? Ik ga op reis. Ik wil een tijdje door het land trekken om te zien of ik een lieve vrouw kan vinden. Ze zou ons in het huishouden en op het land kunnen helpen. Waarvan zou jij willen trouwen, mijn zoon? De enige huwelijksgave die ik voor je heb is maar een klein muntje. En voor één paisa doe je niet veel. Goed, moeder. Geef me dan toch die paisa maar. Anwar nam afscheid van zijn moeder en liep langs de landweg op naar het zuiden. Na een poosje kwam hij bij een rivier waar een wasman met zijn zoontje bezig was de kleren van de koning te wassen. Ik heb zo'n honger gekregen van die wandeling. Kom, ik ga hier eens langs de oever zitten en eet het stuk brood op dat moeder me heeft meegegeven. Vader, nu ik die jonge man daar langs de oever zie eten, krijg ik ontzettende honger. Zullen we niet vast naar huis gaan om het eten klaar te maken? Nou, hoe kun je nou weglopen, jongen? Wie moet er dan op de kleren van de koning passen? Neemt u me niet kwalijk, maar ik hoor u beiden praten. Gaat u maar rustig naar huis, hoor. Ik wil wel op die was passen. Dat is aardig van u. Hoe is uw naam, als ik vragen mag? Mijn naam is Stormwind. Nou goed, Stormwind. Voor een uurtje vertrouw ik u de kleren van de koning wel toe. Zodra de wasman en zijn zoon verdwenen waren, greep Anwar alle kleren bij elkaar en maakte zich uit de voeten. Is dat lopen? Eens kijken. Achter die bosjes kan ik wel verkleden. Anwar trok zijn versleten kleren uit en trok een mooi geborduurd kleed van de koning aan. Daarna vervolgde hij zijn weg. Toen hij bij het volgende dorpje kwam, zag hij in de weide de kamelen van de dorpsbewoners grazen, terwijl een oude herder ze bewaakte. Goeiedag, herder. Mag ik bij u komen zitten onder deze hoge boom om mijn brood op te eten? Ja hoor, mijn jongen. Ga je gang. Dat brood ziet er trouwens erg smakelijk uit. Kan je niet een stukje missen? Nou, wat heb je nou zo'n klein stukje brood? Ga liever naar huis en maak een lekker maaltje klaar. Intussen zal ik wel op de kamelen passen. Dat is een goed idee. Nou merk ik pas hoe hongerig ik ben. Maar hoe is uw naam eigenlijk? Mijn naam is Kamelenbezitter. Zo, nou goed, Kamelenbezitter. Voor een uurtje vertrouw ik u de kamelen wel toe. Nauwelijks was de herder uit het gezichtsveld verdwenen of Anwar zocht de beste kameel uit, klom op de rug van het dier en reed ermee weg. Op een landweg ontmoette hij een oude vrouw met een lief, mooi meisje dat haast niet meer kon lopen van vermoeidheid. Wat doe je nou toch, oude vrouw? Zie je niet dat je mooie dochtertje doodmoe is? Ja, ja, dat weet ik wel. Maar ik moet op tijd in het volgende dorp zijn. Ik heb geen tijd om uit te rusten. Maar als u haar een eind zou kunnen meenemen, zou ik daar erg mee geholpen zijn. Dat is goed, dat is goed. Wacht, ik zal je helpen opstijgen, lief meisje. Ja, graag, want ik ben zo moe. 1, 2, 3, hup, daar gaat-ie. Hoe is je naam eigenlijk? Mijn naam is Schoonzoon, oude vrouw. Goed, Schoonzoon, ik vertrouw u voor dat uurtje mijn dochter wel toe. Zo, hou je goed vast, daar gaan we. Bij de kruising van wegen sloeg Anwar niet links, maar rechts af. Wat doet u nu? Het dorp ligt toch aan de andere kant? Dat is zo, meisje. Maar vertrouw me alsjeblieft. Ik heb niets kwaads in de zin. Anwar was de richting ingeslagen van het huis waarin zijn moeder woonde. Intussen was de wasman met zijn zoontje teruggekomen bij de rivier en had de diefstal ontdekt. Hij rende naar het dorp en vertelde alles aan de politie. Nou, en toen hij terugkwam, waren de kleren gestolen. En het waren niet eens mijn eigen kleren, maar waren de kleren van de koning. Het is een schande.
Wat moet ik nou tegen de koning zeggen? Oh, kalmeer nou eens. Ga zitten en vertel me, heb jij enig vermoeden wie die kleren gestolen heeft? Natuurlijk, niemand anders dan Stormwind kan dat gedaan hebben. Zeg, sta je me voor de gek te houden? Hoe kan ik die kleren ooit terugvinden als de Stormwind ze heeft meegenomen? Nou, verdwijn gauw, anders krijg je nog een pak ransel. De inspecteur was juist bezig zijn middagmaal te gebruiken toen de kameelbezitter het politiebureau binnenstormde. Ik moet de inspecteur onmiddellijk spreken. Onmiddellijk. Laat hem maar binnen, agent. Ga zitten, oude man, zo. En vertel me waarom je zo opgewonden bent. Dat zal ik u vertellen, inspecteur. Ik ben zo opgewonden omdat mijn beste kameel gestolen is. Ja, mijn beste kameel, oh Allah. Allah zal de dief straffen. Allah is groot. Ja, nou rustig nou maar. Hoe komt dat nou? Heb je er niet goed op gelet? Hè? Dat is toch jouw taak? U weet niet wat u zegt. Natuurlijk heb ik goed opgepast. Allah weet dat ik een onpassend man ben. Allah... Ja, nou hou jou je mond maar. Toe, zeg maar liever wie je verdenkt van die diefstal. Het was natuurlijk die kameelbezitter. Dat wil je me ook al voor de gek houden. Waarom zou de bezitter van een kameel niet het recht hebben het dier uit de kudde te halen? Nou, verdwijn gauw, ik hou niet van grapjes. Ja, daar kon de herder niks tegen inbrengen. Mompelend verliet hij het politiebureau. Tegen de avond verscheen de moeder van het mooie meisje op het bureau. Oh, inspecteur, mijn lieve dochter, ze is verdwenen. Ik zal nog sterven van verdriet. Nou, kom, vrouw, de wereld vergaat niet. Agent, haal een glas water voor deze arme vrouw. Ja, alsjeblieft. Dank u. Nou, vertelt u nou maar, wat is er precies gebeurd? Nou, we moesten nog 2 dorpen verder lopen en mijn meisje was al zo moe. Ze zal haar dochter wel te hard hebben laten werken, maar de kinderen... Nou, hou je mond, agent. Ga door. Nou, toen kwam die man op die kameel. Hij bood aan om mijn meisje mee te nemen. Hij zag er zo deftig uit in dat geborduurde kleed. Nou, en nu ben ik mijn dochter kwijt. Ja, maar u weet dus wie uw dochter heeft meegenomen. Ja, natuurlijk ken ik die schurk. Het is schoonzoon. Nu werd de inspecteur pas echt woedend. Dat wordt me te gortig. Wilt u me nu ook al in de maling nemen? Mens, wees blij dat je een schoonzoon bezit en hou op met dat gehuil. Verdwijn uit mijn ogen en laat ik je niet meer zien, anders laat ik je dorp uitjagen. Anwar reed op zijn kameel, in de kleren van de koning en met zijn lieve mooie meisje naar huis. Ze trouwden met elkaar en leefden eerst met z'n drieën en later met een groot, groot aantal kinderen nog lang en gelukkig.